Nee, deze geiten bedar je net hier. Maar het nieuwe Ljouwter restaurant Proefverlof had wel deze binnenworkerij als leverancier. Donia staat in Stiens. Zij leveren groenten uit haar grote groentetuin. In de rente van de jaren is er steeds meer belangstelling voor uw groentes. En dat komt denk ik ook omdat mensen zelf bewust binnen van wat ze naar binnen werken moeten. En als een jaar die dit wordt ecologisch verbouwd. Dus dat spreekt mensen aan. Wat ik mij speelt is dat lokaal eten beter waarderen wordt. Ook in restaurants. Nou, je streekt eigen product niet. Voor u is eigenlijk heel logisch. Ik ben een boerenzoon en we hebben bed kijkt onder Dokkum in de Riesem. De huisheid en met mijn broer had een melkveehouderij. En voor u is het weer de normaalste zaak om spul te regelen te broeken. Dat toen ik hier 8 jaar in kwam in jou, mijn restaurant eindeloos, toen ben ik dat ik voor het niet in die. Ja, dat ik voor het niet in die. Maar dit is een verlengstuk van mijn keuken, dus dat zet de boer wel deel. Ja. En wat het heel bijzonder maakt, is dat op Donia staten het werk dien wordt door mensen mijn beheining. En die vinden het machtig mooi. Een restaurant als klant. Ja, dat merk ik wel, want ik heb vanzelf met haar over praten. En ze vinden het heel interessant, heel wichtig, dat er bedrijven binnen die uw groentes goed genoeg vinden voor haar product, ja, feitelijk. Dus er waren ik al jongens die zeiden, nou dan ga ik binnenkort in dat restaurant eten. Want ik ben heel benieuwd hoe dat nou verder in zijn werk gaat. En het komt wel even bij u zwaaien. Waar wit zitten ze hier de eigen rispingen op te eten.